Hallo julle, welkom terug op onze YouTube channel. Ik is Alida en dit is Balasa. Oké julle, ons het nog net opgestaan. So verskoon maar die look. Julle, ons gaan 'n bietjie weg wees vir die naweek. Onze goedjies is al klaar gepak en daar is nog net 'n paar finale goedjies wat gedoen word. So ja, maar voor ons alle goedjies gaan doen, gaan we zo eerst breakfast maken. Is een lekker koffie in het theetje en een lekker breakfast daarbij. So ons gaan eens eten voor ons beginnen met onze dagse taken. Want ons gaan niet beginnen met onze dagse taken en we moeten gaan eten. Dus bij hoe lang komt het eten in de ochtend? Breakfast is die belangrijkste ontbijt van de dag. So ja, ons gaan eerst eten. Maar ja, Dalida gezegd dat beetje hier. Dus kom ik maar die paard weer doen zo. So ja, like ons like die video, subscribe onze channel mensen. We zijn nog bij je meer. Ja, dan wil je het maar zeggen. Subscribe, zet aan je notification en ja, stay tuned. En ons gaan willen samen bij jullie naweek, zodat jullie kan zien waar ons is, wat we gaan doen en alles daar. So, please guys. Hallo julle. Ik doe nog net mijn gezag klaar. En ja, maar dat gaan nog was. Ik is klaar gewas. En hoe laat is het nou? 1 uur, hè? Dat is erg van toch 1 jaar. Dat is dus nog steeds klaar niet. Maar onze te lager, Sarah is er wel uit. Zul je lekker zien. En je is nog bezig met mijn gezag. So ja, stay tuned. Zal weer video maken. Ons is amper daar julle. Amper. Hi julle, ons is nou met alles klaar gegaan. So op die oomblik wag ons nou net vir die oewe en Vanessa eet ietsie, dan sy is honger. Ons het vanoggend geëet. So ja, ons wag basies nou net vir die oewe en dan kan ons gou. Wala ba si kan wala. Ons sien vir julle daar, nee. Ons sien vir julle daar. Hallo julle. Ons Bobella is net so excited soos dat ons is. Okay, so ons het nou uiteindelik by die plek aangekom. Jo, kyk hoe die mekaar was my het. Die wind is nie lekker nie, maar toe ons nou hier kom, die wind is like nice. Ons is baie stil. Stil, maar wat ons nog gewees het, as die wind nie lekker nie. Okay, so ons is nou in die plek en ons sit nou hier. Julle, dit is baie nice, dit lyk baie net, dit is baie gemakkelijk voor die twee van ons. Ja. En ik love dat het is like so lekker cozy. Het is net een lekker vibe. We gaan nog voor zo'n muziekje aanzetten. En net een muziekje luisteren. Ja, julle so. Dit is 'n bietjie ander boek vir die naweek. Ja. Ons gaan willen wys. Ons gaan willen wys hoe dit lyk. Anders vandag, so ons kan dit nou wys. Alida gaat weer wys, soos ons
inkom. Maar ja, we gaan hebben die deur, dat is waar. Ik ga het om. Oké, julle, so as die deur by inkom, die is dit, kom ons kyk net. Ons kan die klere insit. Ja, die klere wat ek wil hang. Oké, dis 'n kas waar ons nog goedjies kan insit. En zeker goed kas actually. Dan kom ons by die badkamer gedeelte. Die is die toilet, die wasbakkie, daar is die speel en daar is ons. En hier is die shower, julle, die shower. So ja, die is die badkamer en kom jy gewoon mee saam met my. Dan het ons die yskas, nee. Hoe sê wat is die yskas? Hier is net 'n boksie melk in die yskas en water. Yes. Ik is er eens nou lekker doors. Dus ijskas is lekker groot. As is. Daar is die onderkant van die ijskas. Dan het ons 'n strykplank, nice en 'n strykyster. Nog 'n kas en dan is dit 'n syf wat die is. Dan het ons 'n wasmasjien en ons kan ons klere hier lekker was. Maar die laat ons klere was. Je kunt ze vet Laat gezien. ons klere was. Thanks, I that baby. Oké, dan is die basis dus naar die kombuisgedeelte. Is koffie, Basis, thee, En suiker, eetgerei en as jy zink. Dan doen ze toaster om broodje te toast. Dan doen ze koffiemaker, een ketel om water te tap. Julle hier is mijn glazen. Ik is oor die type glazen. Dan, ja. Dan is gevallen die bed. Ik ga nou onze kleren uitpak. Dan is ons bij die bed julle. Die is die gedeelte. Die bad. Die kamergedeelte. Die kamergedeelte. Dit is baie, dit is niet voor mij. Ik love it, like letterlijk, ik love it. Het is een lekker studio apartment, nice en compact. En dan is er die bank, dan is er een lekker zitplekje, een tafel. En dan is er een TV, een grote TV. Dan is er een TV en dan ga ik mijn schoenen uittrekken, want ik ga mijn schoenen aan mijn schoenen. Dat ruikt zo. En hier is ook lekker, wat noemen we het, art. Art wat daar is. Hier zit die snack. Full meal. Ik heb al lang al uit mijn schoenen uit. Toen zal ik kom, krijg je hem uit. Ja, dat is het zo. En hier is... Oké, julle, ons het kosies georder. Ons gaan gewoon af. Die kosie krijgen ons is Spanje en lekker vaak. Maar ja, ik ga dus nog niet laften. Ja, maar pas ik wil niet komen. Maar zo, yes. Jalla, ons nou bij die pool. Like that, like so mooi aan. En die lach is zo aan. En ik wil nog die water komen. Yo, zie van hem lekker. Alles. Ja, ze hebben van die ook weer ik denk ook zo. Ik heb letterlijk nog eens jaren gedacht dat ik koud die is een wijntje, maar die wijntje is niet koud in die water is ook niet koud in. Het is zo nice. Kom ik van Draco zijn? Dat is zo maak. Oh, dat is zo makkelijk. Dat is zo leuk. Wij waren nog heel dit. Oh, wij niet in die. Ik denk ik Daar is het leuk. Oh my shit. Go baby, go baby, go baby, go baby, go baby. Kali is er niet water. Ik wil het alleen maar zwemmen. Zo ja, dat is het. Ons hoop jullie die video gaan niet. Jullie gaan voor mij een lekker song aanzetten. Nee, maar dat zijn Like, subscribe, yes. share de video.
Het meest belangrijkste. Oh, dit is goed, is lekker zo. Even voor. Ik ga het halen. Niet lekker. Right, joh. Like, subscribe is bij belangrijk. Alleen is het lang. Een flik. Ja, doe naai. Stay tuned voor meer video's. Ja. En blijf, wat is gaan doen? Dus ga Blijf definitief. je reis aan die video. Voor die ga die reis aan die navi. Ja. En hij is nog grappig. Ik zei toen goed op mijn wacht. Oh my god. Maar ja, dat is het. We zien jullie in de volgende video. Oké, bye voor eerst. Bye voor eerst.